Wat is hem? Als hem zien? Oh. Deze jonge man van de chlamydia site, die heeft mij voor deze camera neergezet. Dus ja, het is hier hartstikke gezellig. Ik denk dat het zeker een functioneel iets is wat deze jonge man doet. Dus nou, jongens, bekijk de site en ga er wat mee doen. Hoi! Voeten brengen, green het ziet, maar dat net zes kennis, kinderkracht op de feest. En dan? Versierdruk. Je overvalt me hiermee. Ik word altijd versierd. Ja, echt waar. Hoi. Nou, hoe hebben we elkaar leren kennen? In de Lemsterwieken, In de Lemsterwieken? in de Wilderman. Ik ben dronken. Ik? Ja, door hulp van oren hebben we elkaar gevonden. Ja. Zij is een beetje kom. Dat wij 12,5 jaar bij elkaar zijn, komt door de paarden. Nee, nog veel langer. Oh ja, wel 15 jaar. We zijn 12,5 jaar getrouwd, maar het komt door de paarden. Door Friese paarden. Daarom zijn we hier ook gaan wonen en zijn we heel gelukkig. Hoi, wij zijn Jacques en Theresa en wij zijn pas getrouwd op Curaçao. Hoi, nou we hebben elkaar kennengelernd op een huisfeest in Grace. En toen winnen mij mijn hoesgenoot, die we al je meest uitnodig en de wie Michiel. Ja, ik dus. Ja, was Nederlands. Ja, maar hij wierde en hij jaren bij een huisgenoot van mij op Squalla en toen zagen we elkaar en het klikte.